Bij SC Heerenveen verdwijnen 20 baan. De voetbalclub moet reorganiseren omdat er door de crisis volle minder sponsorgeld binnenkomt. Het treft onder oren de mensen die bij de televisieafdeling werken. Verder is het door de hele breedte van de organisatie. De directie van de Dokkumer Vlaggencentrale leidt stevig onder vuur van de vakbond en het eigen personeel. Er rint op het stuit een reorganisatie bij het bedrijf. Dat kost na alle dagen meer dan 10 mensen haar werk. Maar kritiek erover zou door de directie net tolereerd worden. Joet wordt de eerste Frieske Twitterdag houden. Organisator de AVOEK wil graag dat er meer Fries gebruikt wordt op sociale media. Gewoon mensen door de taal net goed te broeken om ze benauwd binnen flaters te maken. Een soort variant als politici en Frieske bedrijven door Joet Maai. Luwe Westra het juist jong bij Oermacht de tiertrit van de hutfietsvereniging Snitzoen. De hutfietser van het 10 jaar giet zijn speer over het 14 kilometer lange parcours in de omgeving van Lumbert. Hij reed 21,20 kilometer de uren. Snij komt Westra in actie in Luik-Bastenaak en Luik. Joen en vannacht opklarings en droeg. Het is dan een graad als fjouwer. Morgen geregeld zinnen en alle gedachten droeg waar. De temperatuur is dan graad als stretjen.